Herentals deelt in de eerste periode al een behoorlijke tik uit onder de Flyers. In goed 3 minuten tijd maakt de Belgen liefst 3 goals, waaronder een penalty shot van Vincent Morgan. Ik hoor onder Snijn. In de tweede wedstrijd ronden de Flyers in een kwartskoftijd zijn treffers aan. Door goals van Jasper Noorderman en deze van Todd Ratchford komen de Flyers wat dichterbij. Maar Herentals scoort nog een keer in de eerste periode. De tussenstand is dan 4-2 voor de Belgen. Het leek het in het begin van de tweede periode weer een wedstrijd te worden, want de Flyers scoren al gauw de 4-3 via Noorderman. Maar de Finsters kunnen net terugdrukken en Herentals maakt het verschil bij Grutter. Hier scoort Preston Sjoep de 4-3. Uiteindelijk wordt het op 10-8 voor Herentals. Met toch de Flyers het thuisvoordeel kwijt binnen. En dat doet zeer. Dit komt wel hard aan. Je speelt thuis en je mag eigenlijk gewoon thuis niet verliezen. En dan verlies je niet zomaar, dan verlies je gewoon 8-4 kansloos. Dus dat komt wel vrij hard aan, ja. Sneur is de vierde wedstrijd. De Flyers matten dan winnen. Het is, als je zaterdag niet winnen, het seizoen is over. En ik denk dat iedereen nu dat wel beseft. En we moeten zaterdag gewoon doen.